Welkom in de nieuwe Volkswagen CC. Geen Passat CC meer. Wil Volkswagen absoluut niet dat je hem zo noemt. Ze proberen hem iets dichter bij de Phaeton te positioneren. En ja, het slaat eigenlijk helemaal nergens op, want de binnenkant is nog steeds die van een Passat. Hij is wel iets groter geworden, maar het verschil is nou ook weer niet zo groot dat er nou een hele nieuwe type aanduiding voor verzonnen moet worden. De neus is wel flink opgefrist. Die heeft nou echt de Volkswagen neus die over alle modellen is uitgesmeerd. En voor zover wij weten zijn wij de eerste in Nederland die deze rijden. Dat we de eerste zijn die hem rijden heeft vooral te maken met de motor die voorin ligt. Dat is namelijk de 3.6 FSI die ook in de vorige CC lag. En natuurlijk in de Passat R36. Hij heeft wederom 300 pk. En hij klinkt wel echt geweldig. Als je hem van voren hoort aankomen, dan is het af en toe net een R32. Het is wel een beetje een oude motor, maar hij is daarentegen zo soepel dat dat merk je eigenlijk niks van. Als je gaat kijken naar de concurrenten van deze auto, dan kom je toch al gauw snel uit binnen de vakgroep. Met een A5 Sportback 3.0 TFSI of een S5 Sportback. En dan zie je gewoon dat hij daar precies tussenin wordt gepositioneerd. De A5 Sportback heeft 272 pk. En ja, dat is 30 pk minder, laten we het gewoon zeggen. Die begint bij €60.000. Dan heb je de S5 Sportback. Die heeft 333 pk, weer 30 pk erbij. Die kost €77.000. Dus je ziet gewoon dat VAG heel expres of heel berekend probeert te zorgen dat geen enkel model een ander VAG-model in de weg zit. En dat vind ik gewoon een beetje jammer. Het uiterlijk van deze auto is, zoals ik al zei, ook al aangepast. Ze hebben de nieuwe Volkswagen neus erop geplakt. En die gaat volgens mij over het gehele Volkswagen gamma uitgesmeerd worden. Hij ziet er wel wat strakker uit dan de vorige. De lijnen zijn allemaal wat strakker. Maar ik vond de vorige CC veel mooier. Die was vloeiender, die was spannender en die stond er meer uit de rest van het gamma. Ze hebben er ook mooie Volkswagen Adrenaline stickers opgeplakt. Met Volkswagen R logo's. Dus gaan we maar eens even kijken of dat wel terecht is. Er zitten flink wat opties op dit persmodel. Een dikke €10.000 aan opties. Onder andere een instelbaar onderstel met 3 standen. Comfort, normaal en sport. Nou, het systeem doet niet heel veel. In comfort is hij zeer comfortabel totdat je korte regels tegenkomt. Daar knalt hij nog steeds overheen. In zijn sportstand is hij vrij stug, maar nog steeds niet sportief te noemen. En de stuurbekrachtiging wordt er ook een stuk zwaarder van.
En wat mij betreft hebben ze dat iets overdreven, want als je flink hard aan de bocht in gaat, dan hang je echt aan het stuur. En dat is gewoon niet erg fijn. Het begint een beetje op te lijken dat ik heel negatief ben over deze auto, maar dat is totaal niet zo. Ik vind alleen dat de vooruitgang op de vorige Passat CC iets wat klein is. Ik had er meer van verwacht. Maar uiteindelijk heb je voor €72.000 gewoon een hele fijne auto. Met een dikke V6 voorin met 300 pk. Die lekker ingetogen is. En volgens mij is dit gewoon de ideale auto voor mensen die een snelle Volkswagen willen. En niet meer in een Golf R gezien kunnen worden.